vorstenraadbal bij de Kervers. Ellie van Dijk, voorzitter Mondiaal Platform. Het is vandaag 18 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Juniorkamer Venray heeft met de Rabobank Tour of Taste ruim €6500 opgehaald voor de realisatie van een kinderspeelbad op speel- en picknickweide Het Speelvlak. Dat is dinsdag bekendgemaakt. Ruim 230 gasten namen donderdag deel aan alweer de 18e editie van de Rabobank Tour of Taste. De deelnemers maakten in groepen van 45 gasten in het centrum van Venray een ronde langs de beste restaurateurs uit de regio. Na de 11e van de 11e is het Vorstenraadsbal de eerste grote activiteit binnen onze gemeente. Op deze bijeenkomst komen alle carnavalsverenigingen uit de gemeente Venray bijeen. Dit jaar werd dit bal georganiseerd door de Kervers uit Smakt Holthees. Ter ere van het 55-jarig bestaan van vastelovensvereniging De Kervers van Smakt Holthees werd afgelopen zaterdag het vorstenbal in Holthees gehouden. De avond werd geopend met het Limburgs volkslied. Zo'n 5x11 jubileum is natuurlijk bijzonder voor zo'n carnavalsvereniging. Ja, 55 jaar geleden is onze carnavalsvereniging opgericht. Mede door de opa van onze huidige prins, prins Kai. En zijn opa Harry was een van de oprichters en is ook de eerste vorst geweest van de eerste prins geweest van de carnavalsvereniging. Daarna heel lang vorst. En ja, nou 5x11 en dit is eigenlijk het grootste evenement wat er ooit in Holthees heeft plaatsgevonden. Want de laatste keer dat het jubileum was, toen waren er minder verenigingen. En nu zitten er zo'n 600 man binnen. Dus het was voor ons wel heel spannend om te kijken hoe we dat allemaal voor elkaar zouden kunnen krijgen. Maar tot nu toe loopt het heel goed. Ja. En is het dan ook een bewuste keuze geweest om de kleinzoon van de allereerste prins ook tot prins te maken in het jubileumjaar? Ik zeg heel eerlijk dat wij daar met de Prinsencommissie, waar ik zelf ook deel van uitmaak, dat wij daar wel rekening mee hebben gehouden. Omdat het natuurlijk een mooi verhaal is. Zijn oom, de oom van Kai, is ook prins geweest, zijn vader niet. Dus ze hebben wat dat betreft wel een generatie overgeslagen. Maar daar hebben we wel rekening mee gehouden. Omdat het natuurlijk een mooi verhaal is, wat ook gebracht kan worden en wat gekoppeld aan het jubileum. Ja, natuurlijk wel bijzonder is. En wat dan hopelijk ook wel opvalt bij diverse media en andere verenigingen bijvoorbeeld. De eerste jaren had Smakt Holthees nog geen prins. Ze hadden namelijk nog niet voldoende geld om prinsensteken aan te schaffen. En toen hebben we een grote oud-ijzeractie georganiseerd met 650 gulden. Dus dat wij die daarvoor konden besteden. Dat was een oud-ijzeractie die dus de voorzitter en het bestuur eigenlijk, die wij toen al gesteld hadden, dat die daar dat eigenlijk georganiseerd hadden. En als je zo de carnaval zelf omschrijft, waar werd de carnaval destijds gehouden? De carnaval werd destijds gehouden in zaal Beatrix. Dat was in Holthees en bij Pelgrimshuis Nelle. Daar was dus eigenlijk de residentie. De kleinzoon van Harry, prins Kai, mag zich de jubileumprins noemen. Het was voor Harry dan ook een emotioneel moment toen zijn kleinzoon werd uitgeroepen tot de jubileumprins. Nou, dat was wel een pluspunt voor mij, want ja, ik was toen eigenlijk ook in de zaal en het was wel moeilijk om daar eigenlijk dan zo in één keer te denken van verdorie, dat is Kai. Ja, en dan denkt de bij eigen, ja, even naar boven lopen, even ja. En ja, dat was eigenlijk toch wel even emotioneel, want het was wel geweldig, ja. Het carnaval vieren, dat zit in de familie. Voor kleinzoon Kai is het worden van prins een lang gekoesterde wens. Ja, dat was zeker mooi. Ik heb eigenlijk altijd al geweten dat ik een keer zou willen worden, zeg maar. En ja, nou, afgelopen jaar hebben ze mij dus gevraagd. In het begin heb ik nog wel getwijfeld of dat ik het allemaal zou doen, omdat ik toch nog best jong ben. Alleen ja, omdat het ook het jubileum was en ze willen toch iets meer jeugd gaan betrekken bij het dorp. Ja, hebben we het toch gedaan en ja, ik heb er zeker geen spijt van gehad. Want echt, het uitkomen was echt mijn mooiste avond, denk ik. En daarna zijn we nog ja, ook met de vereniging wat dagen weg geweest en naar andere verenigingen. En de carnaval zelf was ook gewoon echt mooi. Met het jubileum hadden de Kervers hun handen vol. Ze hebben dan ook weinig tijd gehad om komende carnaval voor te bereiden. Dat hebben we nog niet zo heel erg veel
aan gedaan. Er zijn wel de eerste dingen al opgestart, maar dat gaat dadelijk pas vaart krijgen als we dit af hebben kunnen sluiten. Want dit is wel even onze prioriteit. Ja. Maar ik verwacht dat dat gewoon weer een mooie carnaval wordt zoals ik de afgelopen jaren als Forst ook mee heb mogen maken. Vastelavond samen! In de gemeente Venray, Barneveld en Ede worden door pluimveehouderijen de meeste legkippen gehouden. Samen waren ze in 2013 verantwoordelijk voor ruim 10 miljoen kippen. Dat is 10% van het totale in Nederland. Dat blijkt dinsdag uit cijfers van het CBS. De Nederlandse pluimveehouderijen telden vorig jaar bijna 100 miljoen legkippen. Ruim 100 jaar geleden waren dat er aanzienlijk minder, namelijk 6,7 miljoen. Ook toen liepen de meeste kippen rond in Ede, Barneveld en Venray. Ellie van Dijk wordt per 1 januari de nieuwe voorzitter van het Mondiaal Platform Venray. Zij is op voordracht van het bestuur met algemene stemmen gekozen in de ledenvergadering. Ellie van Dijk volgt Piet Kroft op, die de functie 7 jaar heeft vervuld. Van Dijk is actief geweest binnen de PvdA als raadslid en wethouder. Ze was ook een van de oprichters en lange tijd voorzitter van Moedercentrum Eva. Ellie van Dijk is zeer blij met haar nieuwe functie, die goed bij haar past. Het maatschappelijke, iedereen moet mee kunnen doen. Dat zit natuurlijk in de PvdA-genen al. Maar dat heeft denk ik mijn leven lang meegespeeld. En vandaar dat ik de derde wereld en alles wat ermee te maken heeft en gelijkheid. En dat mensen een menswaardig bestaan hebben. Dat ik dat gewoon belangrijk vind. En al die dingen die vind je in die 17 organisaties van het Mondiaal Platform. Vind je die wel terug. De aankomende tijd gaat Ellie kennis maken met de 17 aangesloten stichtingen. Van Dijk hoopt als nieuwe voorzitter samen met de andere vrijwilligers het Mondiaal Platform meer gezicht te geven. Ik denk nu dat heel veel mensen, en ik heb dat gemerkt door met mensen te praten, heel veel mensen gewoon niet weten, wat doet dat Mondiaal Platform nou precies? En ik denk als we daar met z'n allen wat meer body aan kunnen geven, dat het meer is als bezig zijn met een millenniumgemeente, meer als een Fairtrade, meer als een derde wereldhulp. Of, gewoon, het gaat over beeldvorming en bewustwording en dat soort zaken. En ik denk dat we daar meer mee kunnen. Ellie neemt per 1 januari de voorzittershamer over. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het droog en wordt het ongeveer 7 graden. Morgen overdag is het overwegend bewolkt en zal er waarschijnlijk geen regen vallen. De middagtemperatuur komt maximaal uit op zo'n 9 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.